ging Boringa die altijd zijn dat het weer al hier los kan. En daar gaan we los. En dan is het Seerobben in de ongeval. Bal op de rechterkant. Maar die bal werd weer omgekocht richting Koenraad van der Mark. En die moet de bal dan in de hand pakken omdat Marijn Helfrey eronder komt. En de 4 trap is van der Mark. En dan de bal hier op linksachter. En dan een paas, goede paas richting Noemerszoon. En dat is Erik de Vries. En die haalt er een hoekschop uit. Eerste hoekschop in de tweede helft voor Sportclub Veenwouden. Tjerk wil graag op tv. We hebben een vol beeld. Cut! Daar komt de eerste hoekschop van Veenwouden. Bal in het strafschopgebied. En dan komt er op een hole bij een Seerom-verdediger. En dan bezit op en neer een hoekschop voor Veenwouden. En op en neer Reense Procé die de bal nemen zal. Ja, hier komen de man altijd gevaarlijk. Met te verdedigen hier, die via die toren tippen kennen, dan kan het er zo invliegen. Dan komt die bal weer indraaien. Maar al je inkomende mensen, rennende mensen, bij min te verdedigen, weer in de eerste peelta. Die bal komt achterin. Er wordt weer gekapt, de keeper moet komen. En die komt, maar die hier net volgen. Maar Seerobben die kan eruit komen. Ja, en dan kan je er heel gevaarlijk uitkomen. Maar dit is echt net bij het werk. Voor de rug zetten van Verwouden, zodat die paas er net uitkomen kan. Verwouden me ingooien op halverwege de helft. Dat ze wijzen maar nee, de goal niet naar de kantine tageert. Ja, de paas wie van Higor de Silva die proberen de bal naar de voorhoede te spelen, maar rek hem verkeerd. En dus een ingooien voor Veenwouden. En dan is het boetenspul Ja, voor Reense Procé. De grensrechterassistent die hier de vlag al heel betiet om heeft. Dus duidelijk boetenspul. En zo kan Seerobben eruit komen. Vrije trap. En dan wordt nam terug Patrick van der Veen. En die speelt de bal heeg naar voren richting David van der Pol. Maar die kan er net bij komen. Verliest het kopduel. Seerobben bloedt de bal in balbezit. Bal richting Marijn Helfrey. Maar die komt er echt net bij. Veenwouden had het goed stingen achterin. De man die te gevaarlijk werden hadden, die komen er net van de bal. Maar misschien ook David van der Pol. Maar komt er net los. Wordt oproemen terug Veenwouden, maar Seerobben bloed in balbezit. Dus even zien, David van der Pol weer in balbezit. En die tikt de bal terug. En dan zei de Boringa dat het terug in weer had. Er ging een speler naar beneden, ziet ze, hast u precies zien wat er gebeurde? Ik zei wel, het leek wel gevaarlijk, maar de scheidsrechter wie heel gedecineerd en de spelers van Seerobben die zijn zeer gepikeerd en die gaan naar de scheidsrechter dan. Ja, dan verhoort hij natuurlijk net. Maar dit is natuurlijk wel zijn dat we gewoon heel voorzichtig werden met achterin, want als het daar gebeurt dan leidt het wel op een step. Is klaar, ziet ze. Ja, dat had wel in zijn wedstrijd en bij alle voetbalwedstrijden en bij alle scheidsrechters. Dus Verwouden met Waskouwen wijzen. Daar komt de ingooi van de nummer 4 van Seerobben. Etienne Oostrom en die gooit naar nummer 6 en dat is Van der Veen. Van der Veen nu Oostrom weer in het strafgebied, maar dat is geen probleem voor Koenraad van der Mark. En die skopt die bal 4 uit. Richting Wietse Veenstra. Waar zoekt ze? Veenstra keert de bal op een reg, maar had ik terug. En dat betekent een vrije trap voor Seerobben hier vlak voor uw neus. En de bal werd genomen richting Higor da Silva, de razendsnelle linkspits van Seerobben. Maar die komt er net aan. En dan kan Veenwouden weer omvallen. De bal hier vlak van uw neus bij Wietse Veenstra, die speelt hem verder. Maar daar kan Veenwouden net bij komen. En de bal is uit. Ingooi Veenwouden, alhoewel Etienne Oosterom er was uit denkt. Maar de ingooi bloed van Veenwouden. Dan een krappe paas, maar hij had hem al. En dat hier is dan Lambert-Jan Westerlaan. En dan weer een bal en dan Jos Wietse Veenstra. Die speelt hem daar vrij. Bal in het strafgebied. Maar ik kan oproepen worden. Terug de nummer 12, zeg goed dat ik dat zien kan. De camera die wordt er even rekken. Martin die zoekt keeper, de cameraman. Maar die kan het keeper, dat actie. Hij komt in de camera om, maar hij ziet die leeft nog. Dus dat valt mij heel lager. Dit kan gewoon terug in.
Die worden in de aanval richting Wietse Veenstra. Veenstra tikt de bal even op rechts. Met Erik de Vries. Die probeert zijn man uit te spelen. Maar dat lukt net en dan is het Dan leidt de roept het natuurlijk. Hè. Dan kan het die paas eruit komen dan Matsama. En ik wil zeggen, de nummer 14 die had hem echt van. En die houdt een goede paas over. En dat is echt net goed spul. En zo komt Verwouden er vooruit. En dan wordt er oproemd. Ja, heel goed omschakelen van Verwouden. Want dat liep tot Seerob en dat heel gevaarlijk uitkomen zo. Maar er wordt er voet druk op zetten. Een heel fel spelend van Wouden. En die proberen nog wat aanvallen. Nou zei de scheidsrechter, ja, een aanvallende overtreding van Wietse Veenstra. De bal wordt voor het lang jongen. En dan zie maar even zien van, er komt een lange bal. En die komt bij de rechterverdediger van Wouden. En die wordt blok zet en dat mij gewoon, die rent er van ons. Zat mij Seerob ingooien, mij een 4 ingooien. Duel wordt aangegaan en hier van Verwouden kreeg hem op een holle, maar Seerob pakt de bal. Maar dat is al bekwijt, want Verwouden had al weer aan. Maar Seerob wordt al wat sterker en sterker. Bal waarom nou naar Theo Nota. En we kennen al wat druk verwachten van Seerob, maar de ploeg die bal eigenlijk naar die eerste klasse, dat bal heen in het centrum van de verdediging. Ja, moeilijke bal. En Lambert-Jan Westerland kreeg hem net goed op de holle, zat nu in bezit. En dat is een gevaarlijke speler, ik kan wat even zien. En die liet hem volgens de scheidsrechter vallen en dat maakt een andere scheidsrechter. Dan fluiten, dat krijgt net natuurlijk niet. Had nog wel fluiten volgens mij. Seerob geeft wel een vrije trap. Seerob geeft een vrije trap op een heel gevaarlijke situatie. En ja, dan mag Van Wouden de klapper bijhouden. Want ja, ook die bal erin, die gaan nou een goede zijde een hele minuut spelen. Dan kan het zomaar een heel worden wedstrijd worden. We slepen zien wat het is. De nummer zoon die zal hem nemen en dat is... Dylan Drent dat die de vrije trap nemen zelf. Fjouwerman, Tregeman in de morgen, daar komt die bal van Dylan Drent leeg, maar komt net door de Verdediging. De mat Seerob en hield wel weer om. Bal werd in het centrum jong, maar die bal is te hut en dan komt Koenraad van der Mark uit, verslikt hem haast in die bal, maar het rent goed af voor Vierwoorden. En dan is het Vierwoorden dat eruit komt, maar dat gebeurt net heel zuiver. Lambert-Jan Westerland die dan een goede bal op deze Veenstra en die houdt hem terug. En scheidsrechter die doet de vlag omheen. Boetespul. Ja, dat lijkt het dan gevaarlijker dat het is. Het wiel is echt af volgens mij. Het even te gauw vooruit rennen dan steeds voor de bal is het boetespul en Wietse Veenstra die speelt de bal. Maar ja, het is wel even weer rust weer. Vrije trap voor de Seerob. Wel een lange bal, ja. Ja, dat is ook inderdaad. Kap die wel met de omgang, betrokken op erin van Verwouden. Maar Klaas van de Veen kan oproemen. En in van Verwouden komt erbij en die haalt het prachtig om. Wietse Veenstra doet het echt heel mooi en speelt het nog de linkerkant om. Ja, dat is, noem maar al, dat is Rinse Procé en die kinderen loskomen. Ja, een kap dan even en mat dan weer om. Richting Jan Procé en daar is de kans. Ja, dat is een goal voor de nummer 10. De nummer 10 van Verwouden die scoort. Schitterende goal. Steven Jan Sietsma die bal kreeg. 8 minuten spelen in de tweede helft. Sportclub Verwouden komt hier op 2-0. Steven Jan Sietsma is het die de bal kreeg en Skeen voor het doel komt en onhoudbaar voor doelman Theo Nota speelt. En dat betekent 2-0 voor Verwouden. En ja, nu wordt het wel heel moeilijk voor Seerob. Dan zal er snel een single komen, maar ziet zoals is dat je wel, wordt het wel heel moeilijk denk ik voor de man uit Haan. Ja, een schitterende goal voor Steven Jan Sietsma. De speaker zal het ook nog wel even zeggen, maar die kreeg de kans, die leidt de bal daar en die hoeft geen enkele kans van de keeper. Lekker strak in de rechterhoeken van deze posities jongen. Ja, het is 2-0 en hij 8 minuten spelen. Ja, nou wordt het regen natuurlijk. Hè. Nog mat Seerob en dan lezen ze de rond. Maar ja, de bal is rond, wie weet. Ingooi, ik ken Oosterom. En die gooit die bal richting David van der Pol, maar die komt er net bij. En dan kan Verwouden uit verdedigen. De lange paas op de linkerkant Rinse Procé en die koptrouw in de poging Wietse Veenstra te breken, dat lukt net. En dan is de nummer 8 Albert-Jan van Zwol die een felle sprint loopt, maar komt er echt niet bij. En dan op het middenveld. En de nummer 6 die wil terugbrengen. De nummer 6 en dat is Patrick van der Veen. En het wel een vrije trap voor Seerob. Ja, we hadden even een Mjorke Metselen door de verdediging van
verwoorden 2 man en die sluiten dat hek gewoon. Nou ja, en dan kan je er net rood dan ren je dit op. En dan krijg je dus een vrije trap en dan nemen ze dat net goed overstapje. Hè? Ja, nou ja, maar je dan nog kan gaan. Maar ja, dat vraagt er waar. Het is wel een vrije trap op een mooie positie van Seerom. Kret boeten de 16 meter. Die bal zal voorkomen ook. Dylan Drent neemt die vrije trap. Hield bij de mensen van Konrad van der Man. Daar komt Dylan Drent en die probeert het ineens in de kwarte hoeken, maar die bal gaat in het zien. Ja, en dat betekent dat het gewoon 2-0 doet. Het lijkt het heel mooi in het zien dat het beweegt, maar daar is het net gevaarlijk. Als je dat net zitten, ja, dan ben je op de verkeerde kant aan de gang. Scheelt maar een paar centimeter zitten. Ja, valt er bij de eerste goal of eerste pijl binnen, dan doet de keeper natuurlijk niks kennen op zijn zien. Het weer wel een gevaarlijke bal. De keeper van Wonen die houdt al een paar naar voren. En er is een van Seerom die ertussen komt, maar dan wordt er wel aan het zeer. En dan wordt er weer, naarmate er wat komen heen, want er wordt druk zetten door de spelers van Wonen. En dan wordt echt druk zetten. En dan kan ze hem net kwijt worden. En het publiek begint haar direct mee te bemoeien. En dan gaan ze hem wel natuurlijk van Wonen. En dat is de sterke. Het wordt weer diep spelen, want het bloed natuurlijk kracht op zetten. En nummer 4 voor Seerom, die wil daar een technisch heesteekje uit doen. En dat doet er nog en die speelt het nou de keeper aan. En die keeper Theo Nota die shot is even beter met de bal heen. Maar Igor da Silva die staat hier vrij, maar het wordt een lange bal. En die bal richting de voorhoeder, richting David van der Pol. Maar daar is Bergele Westerlaan die dat juist zit. En Konrad van der Mark die jaagt die bal over de tribune. Die zit op uw cameraman van Omroep Friesland die het echt mij doet. En die wordt er dus net moeilijk van natuurlijk. Die is wel wat hard wat meer meemaakt in zijn lange carrière. Die zit hem ervoor net over natuurlijk. Dus daar gebeurt niks mee. Seerom een onbal. Etienne Oosterom. Even naar het middenveld. Nummer 6. En dat is de nummer 6 is Patrick van der Veen. Nummer 11 is Igor da Silva. Bal op de rechterkant van de stap. Die bal is te kwart, maar de verdediger kan hem net onder controle krijgen. En dan maakt er een sliding mee en wordt het een hoekschop voor Seerom. Ik denk dat die sliding van Bergele Westerlaan die we uitspelen en dan maaien wordt natuurlijk. En dan kan je de voet ertussen zetten en dan komt er een korn uit en die probeert ze kwart te nemen. Maar die kreeg net echt voor. Hier nog steeds wel in het balbezit, wordt een kwart combinatie opzetten. Dan leidt hij rond de rug, dan kan die voorzet komen natuurlijk. En ja, dan moet je er wel winnen. Daar komt die bal voor, maar dan kan weer een verdediger van Wonen kan oproemen. En die bal gaat door de seatlijn, dus de ingooi is voor Seerom. Ingooi Dylan Drent richting de spitsen, maar en dan is het Igor da Silva en dat schot wordt blokt en een omhaal van da Silva, maar in de hand van Konrad van der Mark. Het weer een mooi omhaal, maar recht in de hand van de keeper van Wonen. Het bloed 2-0. 4 uittrap van der Mark en die gaat rechtstreeks naar zijn collega aan de andere kant. Dit was nog wat te snel voor de spits en die kon geen druk zetten, want natuurlijk dit was wel een heel rare bal, want zet je druk, die bal hing je de 16 meter en dan wordt het heel gevaarlijk. Dan moet ze thuis duel te omgaan. Lambert-Jan Westerlaan, jouw te paas en ja, die bal steunt het heel hard, maar de verdediger die kent er goed tussen van Seerom. Nou hadden ze de snelle omschakeling, maar de paas is net goed, want er zit nog hier van Wonen tussen een snel ingooi. Maar daar zit weer een goede ingreep van Klaas van der Veen zit erachter. En er werd even omdraaid met het baltje naar voren. Maar die wordt net bereikt. De druk komt natuurlijk bovenop van Seerom. En dan moet Seerom daar werd een hele goede actie en een schot. Maar dat wordt heel rekken. Dat weer wel een hele goede actie van de nummer 10. Frank ten Hoeven, die is straks ook al een keer. Maar het één schot dat weer net goed. En dat natuurlijk dat is mooi voor Wonen en jammer voor Seerom. Zo simpel is dat. Het wordt weer een diepe bal, jongen, maar nog kan de spitsen net meer komen. Maar er wordt nog wel druk zetten en daar wordt weer omspelen op een keeper. En dan maakt er een goed rijtje en dat valt soms met mij, want het viel is nog wel een beetje hobbelen hier op Sportpark de Camp hier in Wonen. Ja, we hadden van een week heen was steeds, maar ja, het is net een bepaald biljart lijken. Nou, biljart lijken liek het wel, maar is net. Daar komt een huwelijk gevaarlijk ongeval van Seerom, daar komt de bal voor. En het is goal, de wedstrijd is weer heel nooit. Ja, de nummer 6 zit, het is Dylan Drent die het teruggeeft en keeper Van der Mark bij een keihardschot passeert. Ik denk dat hij de bal nog wel rekken had, maar onhoudbaar. En Dylan Drent brengt de spanning weer om. Hier in Wonen 2-1
nog wel van Vuurwaarden, maar ik denk dat de Seerobben nog wel weg kansen roept. 2 dus van Vuurwaarden door een doelpunt van Dylan Drent. Ja, in de 14e minuut een hele snelle demarage van de rechterkant. Ja, en dan komt de bal vrij en dan leidt het natuurlijk wel, want Krets had, mijn collega zei, de keeper die rekt hem nog wel, maar dat wie het echt mij zijn, maar hij leidt dus wel in het netje. En de druk weer er inderdaad van Seerom en dan moet de rust blijven worden. Daar gaat zoek ze weer een uitval van Wouden. Maar dat kent de verdediger van Seerom en die kan er tussen komen. Ja, de strijd is hier nog lang net strijden en dan Jelloer te gaan bij de stand 2-1 en volgens mij is er, nee, je moet weer een bal halen, want die is hier er wel even bij. Maar Van Wouden die had meer dan een bal, want dat is geen punt. Van alle kanten komt die bal aan en zal mij Seerom weer ingooien. Ja, het was gewoon heel simpel, zes een flinke overtreding en ja, dan kan je wel zeggen geen overheen. Ja, wat kan je wel zeggen? Maar maken nog zo'n overtreding? Nou, de nummer 8 die wordt even behandelen van Sportclub Van Wouden. Chris Plonis, die zit er net voor aardigheid op de bank. Die komt er even in en die behandelt even Albert-Jan van Swol. Die denkt van, ja, als ik zo'n tik kreeg, dan behandel ik maar even. En Albert-Jan van Swol die hier al kleine pijntjes van de week, dat weet ik. En misschien weet zeer op dat ik die denk even flink rijtje, dan ben we daar ook al. Maar dan denk ik net dat Albert-Jan van Swol dat voor denkt van nou ik stap er even uit. Dat loopt ook net. De vrije trap is terecht voor Sportclub Van Wouden en een meter of 2 van de middellijn ook. Komt een lange bal naar voren. Bal heeft in de 16, die wordt trok op. Wietse Veenstra rekkert de bal, maar kan hem net onder controle krijgen. En dan is het Renier van de Stap die een lange rust naar voren met bloed in balbezit. En dan de bal op de linkerkant. Nee, Igor da Silva. En die houdt de bal op rechts. Waar in de week komt David van der Pol misschien, die kapt die bal terug. En dan is het Dylan Drent weg. En die jouwt die bal voor. Maar dan wordt er onrekker door de Veewoorden verdediger. En dat is Hendrik Jan Procé. En dat bezit een corner voor Seerobben. De druk wordt groot voor Sportclub Van Wouden. Ze moet nog het holtje erbij houden en zien dat ze weer op mijn counter de 3-1 meidje. Want valt nog de 2 dan wordt het een hele moeilijke pot. Maar ja, Safir is nog net wel een gevaarlijke corner even zien. En de bal die leidt de Pontclair, maar die wordt net echt rekken. Van Wouden kan eruit komen, maar kan net in balbezet komen. Dus die bal komt weg. Dan wordt er een hele zwakke bal, jongen. En kan Van Wouden rustig eruit komen met mij en ingooi. Ja, de nummer 3 Gideon Vellinga die de bal volkomen verkeerd rekken. Vellinga die misschien de laatste wedstrijd in het Seerom shirt bezig is. Want ze zijn er hier naar de Oldevest omdat er verhuizet. En dan een ingooi voor Seerom daar onder de achterkant. En dan is het de Dylan Drent niet ingooit. De bal werd er bij Eindhoven toch een Seerom-speler maar net verlang. En dan kan je wel nog een aanval denken. De bal is richting de spitsen, maar Wietse Veenstra kent het natuurlijk nooit waarin zo'n bal. En dan is het de Theonote die eruit schopt. Bal op de linkerkant en dat is richting Marijn Helfrich. Maar een ingooi voor Seerobben en dat is Igor da Silva die de bal ophelpt. Ja, die was Vrieling, die kon er even tussen gekomen. Ja, dan houden ze natuurlijk wel balbezit. Maar ja, wat maar ja, je kan hem net erin letten. Het werd wel een gevaarlijke actie. Hugo de Silva werd wel levensgevaarlijk. De bal komt net voor. En dan noemt het zien dat doelpunt te maken, die moet die bal voortwerken. Maar het kreeg er net, die bal komt weg voor. En het is weer hartstikke gevaarlijk. Komt de Scott, kan blokt worden. En dan moet Van Wouden er dan eindelijk eens uitkomen. Daar wordt een lange bal, jongen. Maar die kan eenvoudig door de keeper oppakt worden. De andere grote druk nog Van Wouden, die moet nog de kapper bij houden. Want je zit nu in de situatie dat de wedstrijd samen kan kan. Ja, en het schot weer van Dylan Drent op een zit. En een speler die me hier heel goed bevalt hier onder de rechterkant. Bestrikt de rechterkant en is gevaarlijk. Bal een vrije trap voor Vuurwaarden nou. Ja, dat wie een troek en die hebben bal en een troek in de regen. En als je dan vallen, dan krijg je de vrije trap mee. En dan mag je natuurlijk weer rustig even uitpakken.
En dat doen ze nou ook en dan werd nog een vrije trap genomen. Maar ik heb Verwouden er weer uitkomen, want ik wil zeggen van de aanval van Verwouden is ook levensgevaarlijk. En waar wie kan het zo weer een goal opleveren, ja, dan ga je wel een heel verhaal. Maar je moet onder die druk bij komen, want Seerom probeert van alles. Wietse Veenstra komt er net bij. En dan Theo Nota maakt op de stuit denken, dat doet er. En dan de 4 trap richting Marijn Helfrich. Dan is de bal nu bij Igor da Silva, die wordt in een rij gaan. En we zetten een vrije trap voor Seerobben. Ja. En het is zo van, als je die bal steutje letten en dan wordt het levensgevaarlijk. Maar het stiert daar echt achter net goed. Bakker dat shot ook wel. Die Roosbeck van Verwouden en dat is de nummer 12. Nievart Vrieling. Die had hem man elke keer. En het is net een van de gerusten. En als je dan de duel winnen moet, ja, en als je de bal eerst steutje let, dan ben je altijd in de lijst. Dit wordt een hele gevaarlijke situatie, want die bal die draait in. Daar komt die bal. De keeper die leert hem los, maar die pakt hem ook weg. En er staat gewoon de. Kijk, keeper moet even lezen, die had de bal wel, want die kreeg die baltje in de noorzone natuurlijk. En dat is echt duidelijk te zien, hier kreeg die baltje in de noorzone. Hier kreeg een tik, dus de scheidsrechter pakt de bal even. En Chris Plonis die komt er even in, want altijd als je een tik krijgt in je gezicht, dan kan je net er ook in letten. Dat is te gevaarlijk. Een bloedneus sowieso mijl net. En het is echt even op zijn gebit, op zijn tusken. Misschien had er een tikje op het tusken gewoon had. Nou, Chris die door het kretten weer direct tandarts, die shot even. Nou, volgens mij zit alle tusken er nog in. Hij praat er even mee, maar het is echt een psycholoog. Hij houdt nog een tikje op reg en de man is weer opknapt. Ja, zo werkt het gewoon. Dat ben goede fysiotherapeuten bakken. Dus als er wat haast, wist het wijzen, maar hij had zelf een praktijk. Dus, Zeker. En ja, ik denk dat Jeen Woringa nou, want die pakte de bal uit de hand van de keeper en die houdt gewoon een stuitbal. En dan kan Conrad van der Mark die bal weer in het spel brengen. Doet het met een 4 trap. Hier op de rechterkant richting Erik van Dijk en die Erik de Vries mag zeggen, maar die controleert de bal heel goed, maar is hem nou ook kwijt. En dan Igor da Silva richting David van der Pol. David van der Pol houdt de bal op de rechterkant naar richting Dylan Drent. Die moet sprinten om binnen te houden, dat lukt hem wel. En dan passeert er 2 man, dat doet er heerlijk knap, wordt dan ontdekken. Maar Bloed wil die bal bezetten en dan komt de draai. En dat is een levensgevaarlijke, die wordt nog wel goed voor het werk. Maar dat is een prima kans voor Seerobben en de klikmaker kan niks afvallen. We hebben de jongen dus. Ja, en dan hier een duel en daar is het een blessure, zou ik zeggen, van Erik de Vries. Het was een hutduel van beide kanten, kwamen ze er hut in. En ja, het klapt een beetje, maar en Erik de Vries die moet even op labber en Christian Plonis die komt er weer ronddraven. Dat is geen probleem voor de man, denk ik. Want het was een topatleet vroeger steeds. Ja, hij kon echt heel goed hut rennen. Hè? Stier er onbekend en hier een Lien, nou dat is wel een mooi schotje Lien natuurlijk, maar toen weer regelmatig dat er winnaar daarvan weer. Je had de looptraining hier een verzwaring altijd voor Sportclub van Woon. In een lang verleden heb ik er ook nog best en toen had er meer geassisteerd en als ze dan met de trainen begonnen, dan neemt hij dat loopvermogen. Dan had de man natuurlijk volle meer verstand van dan voetbaltraining. Hoe je rennen moet, hoe je licht rennen kennen, hoe je net zo gauw warm wordt. Nou, dat is mooi als er zo'n man heeft. En ja, het is wel even zonder dat roei houdt, maar ja, hij kan het echt net altijd terug in natuurlijk. Hij gaat er weer naar de kant aan, hij had hem weer oplapt. De nummerzoon, hij stiert weer. Dat er wel nog fit is, dat is ook wat. Maar de bal is weer in het spel. En het wie Erik de Vries, de man van de 1-0. Mooie kopbal. Nou, de 4 trap van Conrad van der Mark. Hier via richting Wietse Veenstra. Safir komt de bal net. Maar krijgt hem via een Seerom speler, komt er wel haast bij. Maar Seerom kan net eruit komen en dan is het Erik de Vries. En kom eens Erik de Vries. En die bal wordt geblokt door de Seerom-verdediging. En dan nog een schot. En dat is de nummer 8. Ja, die wordt onrekken. Die wordt nog even onrekken. Maar een prima schot uit de tweede lijn. En dat betekent een corner voor de Sportclub van Wouden. Kom even onder de druk uit jongens. Dat is natuurlijk waar je dat voor dogen. En dan even rustig
Ja, een mooi schot van Albert-Jan van Sol. Maar de keeper die tikte die bal en kreeg met de vingers om. En de bal skeerde de lotte. En het betreft een corner voor Sportclub Veenwouden. En dat is een Rijnse die bal klaar leidt. En ja, 2-1, dus het had Veenwouden nog 3 meisjes zo. Dan hebben ze wat meer lucht vanzelf. Maar daar komt die bal heen in het strafgebied. Wietse Veenstra, maar keeper Theo Nota die komt eruit. En bokst die bal voort. Maar nou net Hielendal voort. Albert-Jan van Swol brengt die bal op een 1. Wietse Veenstra kopt. Maar die bal is net goed. En de bal gaat naast het doel van Theo Nota. En een doelschop voor Seeroben. 2 nog voor Veenwouden. Maar toch even onder de druk uitkwam. En ik moest zeggen van, daar komt er volgens mij de eerste wissel. Er wordt klappen. De zal je uitmaken. En dat is de nummer 5. Die man die tak al een gele kaart hier. Nummer 5 die wordt eruit halen. Ja, en even zien wat erin komt. Hij draait hem dadelijk wel even om. Ik heb even zien wat nummer dat is. Even een wissel linksback voor een linksback. Ja. Ja, dan leidt er weer! Schitterende goal, schitterende goal! Wat een doelpunt voor Sportclub Veenwouden! Ja, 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 ja! Hij weer er al uit en dan ben je te laat. En dat hier er goed pensioen. Zat het jet, op niveau, een bal eroverheen. Kanseloos de keeper. En dit is wat Veenwouden aan had natuurlijk. Onder de druk wij komen en dan scoren. Ja, dan zit het goed voor de thuisclub. Ik zie op mijn klokje. 26 minuten spelen. Dus stand in je 3-1 voor Sportclub Veenwouden. En nou moet Seeroben heel snel komen. Wil het nog kans op dat eerste klassenschap. Theo Nota de keeper. De bal wordt onderschept, maar net goed. En dan kan Seeroben een aanval denken, maar dan wordt die bal weer onderschept. En dan bal hier op achterkant. De ene man gelijk rood, die komt mij op, maar de bal gaat over de zijlijnen. En dat betekent een ingooi voor Veenwouden. Vrije trap, Seeroben een lietse overtredingje. Ja, Seeroben die maakt het nou haast. Dus dat gaat even de baltje weer omsmieten. Dan wordt er even een scheidsrechter zei van net een moeilijk jongens. Komt de bal heen voor, wordt duel omgang. En er wordt voortkapt. En er wordt weer van Seeroben krijgt de bal. Maar dan kan Van Wouden eruit komen. Die bal komt richting huis. En dan komt de bal kan je gewoon rennen laten zeggen. Je de kaart ermee. Ja, de kennis die natuurlijk altijd op de zitlijn. Maar de nummer 16, die man die erin komt, die dat net. En dat pakt voordelig goed voor Van Wouden. Want nog kan ze even rustig ingooien. Ja.
Ja, lietsovertreding en die weer er inderdaad. En je blijft net in balbezit en dan is de bed natuurlijk kregen een vrije trap. Nou, en Seerom had geen tijd meer om te combineren. Die houdt natuurlijk al aan naar voren en die gaat naar Josta, want daar komt daar het meeste gevaar voor. Daar wordt het duel aangang. En daar leid je er samen lezen kan, want die bal die zit voor ons en liep het huilen net gevaarlijk. Maar ja, dit hier er wel wijzen kan, maar voor Van Woden gaat er op de goede kant van de peel. En de keeper komt met een schrik vrij. Ja, dat biedt wel een hele gevaarlijke situatie. Die Scott uit een hele moeilijke hoek ziet ze. En het is weer de nummer 8 volgens mij. Die daar uit de moeilijke hoek schiet. En dat Marijn Heilvrieg. Ja, en die dat natuurlijk heel goed, heel kwart. En keeper die komt, krijgt naar voren en dan ben je eigenlijk, dan kan je net volle zetten. Even een baltje met de linkerhand pakt. Wat dat betreft, als er nog een reservekeeper nodig is. Maar dat denk ik had Van Woden net wel. Daar werd een ingooi van Seerom en daar wordt Robben trots Van Woden zet vast. Mooie bal naar En dan de bal. baltje wordt heeg in de lucht en dat wordt flink, maar zo mooi Van Woden moet in balbezit dan. He. De voelheid van Seerom met de wol en ook echt een keer dat deze ploeg echt voetballen kennen, maar ja, als je op felheid hoe het troef wordt, ja, dan mag je wat oors bedenken. Gewoon met Jan Westerlaan. Die probeert je de bal te onderscheppen, maar dat lukt net. En dan de bal je op de linkerkant. Wie Reense Procé. Ja, dat zit er goed. En hij kreeg ook een gele kaart, want hij nam die bal met de hand mee. En dat had de scheidsrechter goed zien. Hij nam met de hand mee en hij schopte de bal voor een dubbelovertreding. En daar staat een kaart voor. En doe eens wat het is, Bakker heen, daar op de linkerkant. Reense Procé, de man van het schitterende tweede doelpunt. Die kreeg nog geel. Het zal hem net voluit, maar je ziet ze denken dat het zo wilt. Maar ja, wie maakt nog een kwartier spelen en dan werd weer een wisselen. De nummer 2 gaat eruit, nummer 2 gaat eruit, Bakker. Ik heb toch wel even zien wat het is, hoe ik even wat erin komt. Gideon Vellinga. En daar komt Tretjen komt erin. Ja, en nummer Tretjen. En dat is, mag ik even zien, dat is Allardsim Sprenger. Die er dus in kwam. Die stier verleden weekend in de basis, want ik de opstelling van Seerom stien op internet, daar is die Allardsim Sprenger bij, maar die zit nou, komt er dus als wissel erin. Ja, de bal wordt door de zitlijn gebracht en er komt gewoon weer een nieuwe bal en dan kan ze gewoon ingooien. Ze probeert het vaak over die linkerkant van Woden. Er komt een 4 ingooien, er wordt kapt, er krijgt weer een duel en hierop elke keer om hands. En dan maakt ze er zelf een overtreding achterom en die wordt dan wel zien en dan wordt er fluiten. Zij is het altijd, met een ploeg die het voorsteert, krijg je dit soort gevallen mee. En dat mag je ook dwingen. Van Woden die dwingt dat ook. Seerom offert een verdediger op, dacht ik. Ziet ze, de Vellinga uit het centrum. Ja, dat zit ik de man, maar het is toch zo, je is juist nog 12 aanvallers, de treder komt er nog bij. En er staan nog steeds 4 verdedigers achterin voor Seerom. Maar ja, dat is nog steeds net het teken dat ze in zijn inspelen. Dat is dadelijk de man, want ze volle tijd hadden ze net meer. Ze gaan officieel nog op mijn klokje hebben 22 minuten spelen, dus het ziet mooi op. De tijd dringt van Seerom. Bal in het centrum en dan wordt er ook op, maar Van Woden zit er bovenop. Reense Procé wint dat duel. En dan wordt die bal meenam, haast meenam. En dan op en neer Reense Procé op de linkerkant. Kaapt hem vrij, probeert zijn man uit te spelen, maar dat lukt deze keer net. En Reinier van de Stap is deze keer baas en jouwt dan die bal in de voorhoede richting Marijn Helfrich, maar die komt er net om. Nee. En, maar nu kan ze eruit komen, nu leidt de ruimte, nu wordt het gevaarlijk. En nu moet Engels aan bal eruit halen bij de Troddebijk, die mij hem net passeren laten. En dat doet er dus wel. Hij kan die bal voorzetten, die doet er nog zetten voor. En dan komen er al je mensen in. En dan komt Van Woden de touw uit. Het wordt heel raak, je kan hem net eerlijk voortkrijgen. Dus Seerom moet een bal bezit en het gaat via de inval de nummer 13. Die probeert die bal voor te krijgen. Dat kreeg er het wordt een lege bal. En dan komt er een hele beste kans uit. En hierin naar de bal zelf. Dat is
de man die stoer zo goed uitspreken kerst. Igor da Silva, die heeft toch een goede kans maken vrij, maar ze wachten te lang met scoren. En ja, toen kwam er in te moeilijke hoeken. En de bal ran wordt de achterlijnen. Op en een wissel. Ja, de alle troepen willen er nog inzetten en het is al van... Nummer 1 Nummer 1 gaat eruit. En dat ook even zien, dat is... Dylan Drent. Ja, Dylan Drent gaat eruit. En waar komt er dan in? Dan maar we even het nummer zien. Ik had net zien, daar komt er aan. Ik denk Willem Vaassen haast, maar... Willem Vaassen, dat is een oud scorer, hè? Nummer 15. Ja, nummer 15 en het is inderdaad Willem Vaassen. Maar die hakken Jernlien spelen er al mee bij de wedstrijd Friese Boys C-Robben. Toen werd er heel gevaarlijk. Ja, ik ken me dat ook heugen. Dat die man wel scoren kon. Dus ja, hij zet een scoren vermogen in. Zit ik de man maar het staat volle tijd er net meer. We beginnen na 34 minuten. Wel een goaltje meidje. Ja, maar het is voor zeer om te hopen dat er dat nou nog kan. Want ja, de tijd dringt. We gaan nog een dikke 7,5 minuten zitten. Dus. Ja, en die bal is al nog, maar die komt op de linkerkant en die kan vrij voorzetten. Ja. En dan wordt er nog vol op het druk zetten. En dan is de bal rent gewoon achter. En dan zei de scheidsrechter gewoon doeltrap. En dan kan ze wat meer dat ze protesteren, wat meer dat de scheidsrechter zei, die dokker neer dan. Zo werkt het altijd. Ze hebben uitwisselen bij de partijen. En de laatste troef had ze erop zetten. En dan moet ze er gauw bij komen, want hoor is het einde verhaal. Safir is nog net. Maar de tijd begint te dringen. We zitten dadelijk in de laatste 10 minuten. Willem Vaassen die gaan een duel met Koenraad van der Markt. Ja. En dan wil je wel eens even rekken. Trouw de keeper, dat kan gebeuren. Maar er lijkt nog een speler van Veewaarden opgenomen. En die moet even... Maar die moet even oplapen worden. Koenraad van der Markt, die leidt die bal klaar. Nog een dikke 10 minuten is het hier bij de wedstrijd Veewaarden zijn Serum. Bal heeg richting de Nijman en die kapt de bal richting Igor da Silva. Die gaat het sprintduel aan. Da Silva die wint er en stroffelt dan over de bal. Maar is handig. Heel handig, maar komt er net los. Ja, de fout die weer even goed maken. Hè, door de verdediger van Wouden. Die liet hem natuurlijk even uitroepen. Dat hier in het hoofd, die rekken de bal kwijt. Maar ja, zo brengen ze natuurlijk wel weer in het skip. En die corner wordt nu om. Wat Seerom had het natuurlijk net zitten. Die komt voor de laatste 10 minuten. En daar is die bal. En daar wordt een druk aan met de keeper. Maar de keeper die had die bal gewoon. En die begint. Ja, die werd eerst pakt er in van Seerom in de draak. En de scheidsrechter die lost het even prima op. Troneert te doen. Zo simpel is dat. Ja, nou ja, 12 overtredingen natuurlijk, maar erop treden, maar dan blijft er net speelt er natuurlijk. Nee, maar ja, je moet net naar je schoppen zitten, dat wist ik wel. Ja, maar die er ik net, die een schijnbeweging. Dat Mark, die is keeper van Wouden, is echt net een schopper, dat is een eerlijke voetballer. Dus, maar ik ben wel mee, die in sokken bewegen, maar je net meidje net. Dat is duidelijk. Dan de bal op de linkerkant hier. En dan is het nummer 8 van de bal en dat is Marijn Helfrich. Maar de bal wordt over de zijlijn spelen en dan is het echt nog een ingooi voor Veewaarden. En die wordt namelijk door de nummer 2 Nieuwart Vrieling. En wordt naar voren spelen en dan met Veewaarden weer op nee ingooien. En dat is op een Nieuwart Vrieling die de bal ophelt. En wordt er dan verlengd. Wouden komt er even wel lekker uit met een mooi paas op het middenveld. Alleen dat werd net bijsdingen. En nu wordt er de ruimte bij, jongen. En dat is bij die opkomende back op de rechterkant. Die er de eerste helft ook een paar keer. En dan kan ze net van de bal ook krijgen. En dan komt er hier op de linkerkant bij de nummer 13. En die is toch wel, wel lekker goed aan de bal elke keer bakken. Hè? Ja, dat is Allersim. Even zien hoe die man heet. Allersim Sprenger. En dan is het aan de linkerkant. Dan komt die bal net voor, want hij werd goed blokt door de Veewaarden verdediger. Maar de bloeddruk, bal heeg in de 16, maar werd weer blokt. En dan werd die bal over de zijlijn geroeid, maar wel een ingooi van voor Seerommen. Maar weg, net goed ingooid in de voeten van een Veewaarden speler. Maar er is net hier meer voor bij Veewaarden. En ja, als je Robben Wietse komt dan even, maar ja, Wietse komt net op de bal daar en dan ga je geen kans. En dan wordt er een lange peer naar voren en dan wordt een overtreding nemen, maar dan schijnt het dit keer lid maar er ook in, ik wil eigenlijk alles net de fluitje. En dan leidt die bal op de linkerkant. En dan komen ze er, nee net uit, de nummer 4 komt ertussen.
En die wil dat even huil. Echt even oplossen. Van ik ken voetballen, ik zal het even zien dat ik voetballen ken. En ingooien ja, wel. ik kreeg dan niet ingooien. Nou ja, dat vind ik nog net als ze zei van een geweldig resultaat. Maar Reinier Zeerom van moet der de bal Stap had zetten. ingooid. Werd verlengd. Door David van der Pol, de topscorer. Maar die kan je ook net loskomen van zijn man. Scoorde in de eerste helft wel, maar toen hier de handbroek. Maar nu op de rechterkant Marijn Helfrich. Die jouwt die bal heeg voor. Kan dat gevaarlijk worden. En dan is de bal bij de nummer 10 en dat is Frank ten Hoeve. Maar die haalt de bal net. En dan bezit gewoon een ingooien voor Veenwouden. Jelwijs de eigen held. ja, en we zitten in de 38e minuut. En ja, de vertegenwoordiger uit onze regio Noordoost-Friesland, Broekster Boys, is helaas degradeerd. Dus het zou geweldig wezen als Van Wouden dat plaak overneemt. En het zou ook zo wezen, dat hadden ze nog nooit zo heen voetballen. Het wie een primeur, je kan geschiedenis krijgen. Xavier is nog net, maar voor onze regio is het wel mooi dat we nog in de eerste klas zingen. Daar komt weer een uitbraak van Wouden. Alleen dat die paas is net goed. Hier volle batterie naar de rechterkant en aan de linkerkant. Maar ja, natuurlijk alles kan ik net lukken, want dan hier je nog volle hege voetbal. Zo is het eigenlijk net. Lange hege bal. Die wel wordt omgang. Ja, ze kregen nog even een tussenstand binnen van de wedstrijd Belsum in de wedstrijd 1-6 de stand. Dat is net al een Vlinwieken verliezen met 4-0 en dan met 6 in je voorstel. Dan maken de waarschijnlijk de geschiedenis. Ja, Dat het geweldig dan. Het is hartstikke goed. 1-6 Dat is hier. net al dan val je haast van je stoel op. Nee. En dan Nou Veenwouden. ja, dan hier wie daar ook wezen moeten. Maar ja, dat kan dan net. Maar wie ben je? En dit is natuurlijk ook hartstikke goed. Ja, dan zou het dubbel opgaan. Maar Xavier is nog net. Maar ja, dan val je van de stoel op. Hè? Ja, daar klapperde de heren wel even van, want ja, er zal misschien net eerst volle Westrijnse worden bijgang wezen. Nou, ik zal je zeggen, die correspondent die had echt doven en die zei, ik loop er net maar in. Ik had dit keer de doven de voorsprong. Maar had er dit gewist hier, dat iedere doven wel vleren lid tork. Je zal jong wel even naar de kantine gaan. Ja, denk ik, dan helpt het wel in. En dat is er dan echt gunt, dat is bloed natuurlijk. Maar wie concentreert is op de wedstrijd, want wie zit hier in de eindfase van de wedstrijd. Van Wouden, zien Zeeroppen. En de stand is nog steeds 3-1. Het klokje rent hier, zo inmiddels door de 40 minuten, maar daar komt natuurlijk wel tijd bij, want de blessure is west. En dan kan je zo 4 minuten bijloeken. En wat kan er wel net in 4 minuten gebeuren, jongens? Dat is voetbal. En Zeerom probeert het nog natuurlijk. Willem Vaassen daar, jouwt die bal op de linkerkant. En dan is er wat ruimte. Wordt de bal in het stadsgebied spelen, dat wordt kopt. En dan wordt En dan wordt de keeper even weer onrekken dat geen enkele zin had. Dat is gewoon als je te laat binnen. En dat had geen zin. En dan doe je de handbal omheen, scheidsrechter. Maar dat weer de nummer 15. En dat is natuurlijk goed oud, hè. Ja, die gaat ervoor. En Willem Vaassen altijd sterk in de luchtduels. Uiteraard van der Mark. Verlengd, maar komt net bij een Veenwouden speler. Nee, ik kan geen balbezit meer krijgen. Maar wel bij Jordi probeer het nog te combineren, maar die mat we weer om. Keeper Theo Nora en die jouwt die bal op de rechtervleugel. En dan probeert het Zeerom naar de onderkant terug te komen. Ruk naar Reinier van der Stap, die gooit in. En dan is het Patrick van der Veen die het even daarom had. David van der Pol die smiet de bal heger in. En dan overtreding zet de scheidsrechter, vrije trap voor Sportclub Verwoond. Zie kan er weer rustig uitkomen. En dat is even zien van de tijd erin gewoon trouw. En we hadden al 42 minuten te staan. Officieel nog 3 minuten. En ja, ik ben er een beetje stil van, als ik eerlijk ben. Voor de regio zou dit geweldig zijn. Maar wat betekent dit voor het dorp van Wouden? Als eerste klasse worden in haar geschiedenis. En het is al een hele oude vereniging en altijd een prettige vereniging om te voetballen in. En hij komt te wijzen, dan kan je zelf te waaien west. En je zit nog een paar jongens in die tegen onder midterrein hebben. En wat zullen ze dat gunnen als ze dat helden. Xavier is nog net, want het zei ik, de bal is erom. Maar ze gaan natuurlijk wel naar die eindklok daar.
na die minuten, die de laatste minuten, die zo traag voorin altijd naar je bij het voetbal inzetten. Hè. Maar als je bent in het balbezit en je bezig, speel je de bal naar links. Ja, dat is heeg voor die bal. En dan is daar een shit, jongens. Maar die bal is net goed inschatten. Terug Erik de Vries. In de eerste helft die de kop dat de 1-0 bent. Maar nu schatten die bal naast in de kwarte hoeken. Ja, het is dan een paar minuten zitten. Maar ja, we hebben juist nog gezien wat er in een paar minuten al gebeuren kan. Maar ik denk net dat dat nou gebeurt, als ik heel eerlijk ben. Maar je weet het nooit. Dan is die de vrije trap voor Patrick van der Veen. De bal op de linkervleugel. En dan zien we zien dat er een actie maken. De bal komt heeg voor Willem Vaassen. Ja! Ja, En, daar verschot de keeper hem. Hij komt dus net naar de bal daar. En dat doet Willem Vaassen natuurlijk wel. Hè. ja, Willem Vaassen. Ik dacht Willem Vaassen, ja. Ja, die komt naar de bal daar. Ja, en dan reed ze in de keeper aan. En dan krijg je 2 dingen ervan. Daar hier de keeper hem zijn lichaam tussen zetten, Martin. En die wordt wel onrekken. En dan kan je wel protesteren, dat jou niet meer. Even naar de bal daar komen en de bal komt net bij die. Ja, en dat is... Ja, en Vaassen is een fysiek sterke speler. Die klapt er wel in. En als je dan het resoluut genoeg binnen, dan krijg je de 2-2. En dat wordt nog een paar spannende minuten. Bal wordt, ja, dit wordt draaglijk spannend natuurlijk voor de ploeg uit Van Wouden. Train je voor mij nog een paar minuten te gaan en dan wordt het 2-2. En ja, dan zit je in de laatste minuut, maar dan weet je dat er nog volle tijd bij komt. En dan ben je zenuwachtig en Van Wouden had niks te verliezen natuurlijk. Hè. Daar komen ze al weg. En dan wordt wel een lange bal, jongen. Die kreeg er net onder controle, maar dan moet het 2 keer zo groot zijn. En dat is er net. Dus dat valt mij. Het is een ingooi van Sportclub Van Wouden. En veel worden doet het rustig gewoon in jouw seizoen. En dan werd de ingooi naar richting Erik de Vries, maar die kan dan heb ik om Igor da Silva. En dan richting Marijn Helfrich, maar die kan er net bij komen. De bal is weer op het middenveld. En op links rent daar je vrij... En dan komt de keeper eruit en die wat doet er nog, want ja, hij mag hem net pakken. En dat doet er heel goed. En dan wordt er naar de linkerkant spelen en kan er de controle houden. Ja, dat kan er inderdaad. Dan moet er geen balverlies zijn. En dan wordt tackelen, maar dat gaat er omheen. En nog raakt er die bal kwijt. En nog hebben ze die counter doen. En dan wordt ook een lange bal, jongen. En dat kan hartstikke gevaarlijk worden. En daar wordt het ook heel gevaarlijk. Daar wordt terug en de scheidsrechter die let terug in. En die zei van... ja, hij houdt doeltrap, hij doet niet. In mijn eigen wie dat een hele dikke overtreding. Maar ja, hij fluit het net en dan mag je het er ook in. Zo simpel is dat. Veel woorden vindt het natuurlijk wel prima. Van der Mark helpt die bal op. Het wie een mogelijkheid, maar de bal met verkeerd trekken. En je zie je nice. Van der Mark trapt het uit. De klok staat hier op 45 minuten en nog wat seconden. Maar er zijn wat blessures geweest. Dus geen boring als nog wel wat tijd bijlopen. Dan is het hier op de linkerkant. En dan wordt de bal spelen naar David van der Pol op de rechterkant. David van der Pol had er wat probeerde Simon uit te spelen. Ja, die bal komt voor en die wordt blokt en dan is een En corner. het zit een hoekschop voor Seerom. En Van der Pol die neemt die bal zelf. Wietse Veenstra de spits laten maken, zakje maar eerst te let, maar die bal is al nam weer aan en dan komt die bal naar voren en die kan daar weg voorkomen. Dan moet het kopduel aankomen. Ja, er zit één verdediger en 2 aanvallers. Daar komt die bal inderdaad voor. En die gaat over, die is kansloos. En dat is een rust voor Sportclub Van Wouden. Sokkerbal, dat zeggen ze dan als die in het veld staat. Sokkerbal meer, dan gebeurt dat niet. Maar zij is nog niet net. De keeper van der Mark die kan die bal rustig daar lezen. Duizend van sokken roepen we dan Roepen zeg ik, maar ja, de toekomst niet eens kan erin lezen. En je mag nooit te gauw juichen voor de beer geschoten is. En Xavier is nog net. En duel aangang en die duel wordt verlengd. En dan moet Klaas van der Veen erachterom. En dat doet er ook inderdaad. En dat wordt druk zetten. En dan wordt de bal richting u spelen. Nummer 10, Steven Jansic, bal Flikkerfield. Voor de nummer 9, Andries Hoekstra.
Nou kan ze kans. Dan moet die bal goed komen natuurlijk. Ja, hier kan gewoon terug rennen. Ja, had er gelijk gewoon. Balbezit. Nou wordt de bal Joen. En die wordt ook flink downline. En de scheidsrechter zei het voordeel. En er wordt weer een take Joen. En dat is natuurlijk volkomen terecht. 2 overtredingen. En dan kreeg je hier een vrije trap voor. En beide spelers bij ons lijn. En die willen weer behandelen. De fysiotherapeut die komt er even weer in. En dat is Chris Simplonius. En zo mooi rustig ontspannen erin Chris. Dat had ik wel eens vaker zien. En kijk, net steeds, die komt er doorheen. Ik kan het nummer net goed zien. En Erik de Vries, de nummerzoon, inderdaad. En die komt er weer bij en die zegt, jou moet wat drinken. Maar dat is echt belangrijk in deze fase natuurlijk. 4 minuten in blessuretijd. Hoeveel loopt de scheidsrechter bij? Hier kan er natuurlijk wel een minuut zien en weer lopen. Dat weet je nooit. Maar doet er dat echt. Vrije trap voor Veewoorden. Het is de nummer 8 Albert-Jan van Zwol. Albert-Jan van Zwol. Die Je raakt het net, maar op de verkeerde kant bakken. Dat gaan we straks die even zien. skeren bij de pijlons. Bloed 3 heel spannend hier. En Bartjen is op de bal. Die ridder. En dan mag Theo Nota de bal nog een keer in het spel brengen. Mat haast meisje, want ik denk net dat het lang weer is. Je wist dat net 4 minuten blessuretijd, maar er zijn een prutte overtredingen geweest. Prutte behandelingen en al je wisselt. En wat doe je dan? Hè? Wietse Veenstra had de ruimte. En die houdt wel een lekkere diepe bal. En de bal die werd door Sietling roeit. En dat is natuurlijk tijd voor Sportclub Vermoden. Ik zit daar al vlaggen en handen omheen, maar zover is het nog net. Maar het lijkt er heel wat op dat Veewoorden je hier historisch groeit. Voor het eerst naar de eerste klasse. Dat zijn feestjes dat jongeren altijd zo doen, maar het is nog net een. Nee, en een ongeluk zit in een lidshoekje. Wie moet net een gauw juichen, dat ik net. We zijn natuurlijk neutraal, maar we zijn wel voor ons gebied Noord-Oost-Friesland. En als ze dan geschiedenis kroken, en dan ben we daar graag getuigen van. Daar wordt een ingooid in en je kan er snel uitkomen. Maar er wordt oproep terug van Verwoden. En Wietse Veenstra kan die bal krijgen. En die kreeg er net, maar nog steeds balbezit. En er gaat weer een diepe bal en Wietse gaat eruit rond. Maar dat is natuurlijk, die nummer 2, die gaan we hier straks op deze kant doen. Is een hele snelle voetbal. Verwoden kan er uitkomen en dan moet het druk komen. En die komt er nog steeds. Die komt er nog steeds. En daar komt de vrije trap hier voor Seerom. En vooral hier voor Seerom. Ja, commotie, maar wie wil ze er voor Higor? Maar daar wordt die Higor, daar wordt het gevaarlijk. En ook kan natuurlijk nog maar hier dat koel houden, want er komt natuurlijk nog een aanval. En hier zit ik een hulpere vrijheid op deze kant. En daar zit het zien, daar komt die bal. En dan zit het daar en daar komt die bal voor. En dan moet de verdediger worden, die wordt ook verdedigen. En daar wordt een roei naar voren, jongen. Ja! Het is er 4! Sportclub Verwoden! Dit jaar eerste klasse geschiedenis voor de Noordoosthoeken. Dit is een prima resultaat. En het feest kan gevierd worden. Sportclub Verwoden, die werd hier eerste klasse voor het eerst in haar bestaan. Ja, en dat kan je niet meer stikken net. Je wordt feest vieren. Zat in de Wodenkennis, die verspiet een bal voor die maar wie net op een holle krijgen. De tegenslagen spelers van Seerobben. Ja, dan kan je op papier de betere ploeg hebben. Dan kan je de betere staf hebben. Maar de ploeg uit de Woden, die gaat erbij voort. Sportclub Verwoden. Ja, hier haakt de aanvoerder van Verwoden bij mij. Voor een kwarte reactie. Elke niet in die look nemen. Ja, nog net iets bij zijn teamgenoten best. Maar als regio zijnde van Radio Noord-Oost-Friesland. Laat me Jan, wat moet dit geweldig worden. Ja, zeker. Dit is prachtig. Dit is geweldig. Op een gegeven moment dan haast het wel wat trots, het wel lukken. Dat hier is de oude zaterdag trouwens denkt dat als er dan wat iets is, dan moet het juist gebeuren. En dan gebeurt het met 3-2. Spannend en net een beste pot. Maar. Nou, dat mag hij net te zelf horen. Ik had het veld van de week gezien en dan vind ik dat iemand er een puikenwedstrijd op spelen had. Maar schitterende doelpunten, die show je net op alle velden.
En dan kan er wel een affiche voor die steen van het nieuwe week. Maar dan als het even nog niet ingebaasd. Die wedstrijd die gaat sowieso erom, want dan dat in regelen. En ja, ik ben bang, ik val het hier wel begin te trainen. Ja. Nou, het zou net Maar dat is te mooi. ja, en het zou net verkeerd wezen, hè? Ja, dat Nee, weet ik niet. Die jonge nee. jongens die redden er van mij. Ja, wel, die maar, worden al wat hey. ouder, maar. En nou lul maar direct wezen, hè? Ja, Vind je ja, het ja, net? ja, vind ik ook wel. Oké, nou jongen, bedankt voor deze kwart. Ik ga even naar de teamgenoten en oké. ik praat misschien nog wel even met die dames. Dank u wel. Ja. Bedankt. Wietse Veenstra, een man als de ploeg van Verwoon net bij als kerst. Kerst gewoon net een lengte zien, Wietse. Doe best de grootste man van het veld. En wat kerst doe de bal best bij die houden. Ja, goed, ik moet zeggen dat we hield net een hele beste pot. En nou, we hadden daar aan de weekend houden we wel beter voetballen, maar op deze manier de 3-2, de roer scoren en dan, ja goed, ik vond mezelf net heel best die hoor. Ik keer dreig, maar we winnen hem gewoon en dat is fenomenaal. Ja, ik vind, dan ben ik neutraal, maar tussen aanhalingstekens natuurlijk. Het is zo van, ik vond je met de eerste helft alle duels winnen. De tweede helft werd het minder, maar natuurlijk de kracht begint er ook in te komen. Maar het was je hem scoren op het juiste moment. Ja, ongelooflijk. Ik bedoel, als je just hoe die goals maken worden in die treden van Reensek, ja, fantastisch. En we wisten natuurlijk dat die man die speelde eigenlijk de hele titel op in en die smiet er een spits bij en dan wist gewoon van die oude fase die kan wel een beetje ballen. Nou, het just ik gooi en die maakte ik die 2-2. Of die 2-2. Maar hoe we dat als team, hoe we dat oplossen, ik bedoel vetje voor elke meter, ja geweldig. Ja, nou, na de winter ga je maar gedaan die jongens voetballen. En wie ben in uw regio een ploeg de eerste klasse, Kwietrekker, Broekster Boys. Maar wat een waard ook opvallen. Ja, fantastisch. Nou, ik moet eerlijk zeggen, toen we zeggen dat Broekster Boys degradeerden, toen we er al even, of een liefstfeestje net omdat ze degradeerden, maar wel dat we in hun balje kon. Dan verwachten ze dit van tevoren net. En ik bedoel, als het op deze manier gewoon promoveert naar deze klasse, ja geweldig. Ja, geweldig. Nou, ik zou zeggen, ik er niet ervan. En ik denk dat dat wel gebeurt hier. Ja, Want je hebt al feest, maar het is nog hartstikke goed feest. nou, we hebben beide keer een feest, maar als je een historisch moment dan wist hoe het gaat, dan is het gewoon... ik weet niet hoe we uit de kantine stappen, maar dat zal net dat is ook net slim. Nee, geniet ervan, jongen. Ja, dankjewel. Oké, dankjewel, ja.